In de kleine zaal van Schouwburg Venray brengt Big Band Flavor op zaterdag 4 november hun nieuwe show Utopia Live op de planken. Wij hebben een aantal mensen uit de gemeente Venray gevraagd om met ons te komen zingen. Dus je moet het zien dat wij de muziek verzorgen met gastoptredens van mensen uit de regio. Zij kruipen in de huid van de artiest, van het nummer wat zij gaan zingen. En gaan met ons een hele spetterende show neerzetten die avond. Het is eigenlijk heel divers, van een meisje van 12 tot 3 mannen die een damesact neer gaan zetten. Tot van rock naar pop, tot Nederlandstalig. Het is heel divers. Acts van onder andere Anouk, Aretha Franklin en With Temptation passeren deze avond de revue. Echter is de opzet van Utopia Live niet nieuw. Het idee is eigenlijk ontstaan in de verschillende dorpen. Heb je eigenlijk al Oostrum live, Leunsmeense live, of Eigen live is het dan natuurlijk. En dat idee wilden we eigenlijk in de gemeente Venray ook opzetten om de dorpen meer naar het centrum te krijgen. En die dus ook te betrekken bij onze optreden. Een show van dit kaliber wordt niet in een paar weken gerepeteerd. Daar gaat een langere tijd overheen. Bijna een jaar geleden zijn we begonnen, november vorig jaar. Dat hebben we langzaam opgebouwd en nu zijn we heel erg druk bezig met de allerlaatste puntjes op de i te zetten. Vorige maand hebben we 2 oefenavonden met de artiesten gehad. Dat was ontzettend leuk, er is ook een ontzettend groot enthousiasme onder de hele club ontstaan. Volgende maand nog 1 keer een gezamenlijke repetitie met de artiesten. Ja, en verder is het decor, de zaal in orde maken en allemaal dat soort laatste voorbereidingen nog. In de zaal is de bar de hele avond geopend en kan er ongedwongen staande geluisterd worden naar de Big Band. Reden genoeg volgens Sandra Moraes om te komen. Als ze zin hebben in een leuke, gezellige, feestende avond zonder enige moeite of spanning, gewoon lekker relaxen, muziek luisteren en genieten. En deze avond komen er vele genres en klassiekers voorbij. Muziek vanaf de jaren 90 tot aan de huidige jaren met onder andere Caro Emerald. Had it everywhere, and it takes a little long and it feels a little wrong. Who cares? My baby fits the description and does it easily. I mean, I gave us all a stare and he dances I can hardly breathe. Someone call a doctor, I need some help.